Het ging nu het betiden maar een waai. En dan heb ik het door die buien, met hagel, met tongen, met windstitten. Soms zelfs nog weer te sneeuw. En van de morgen betiet weer hier en dal mis. En dat kwam terug die stevige winterse buien. En dan is het samen glad. En die gladens, die hadden we joen en vannacht. Wel, de verwachting. Joen en vannacht een lange, droege periode. Eerst nog flink opklarings, daar toch een temperatuur om bij de 1 of de 2 graden in op eiland 4 graden. Kans op gladens, wat frost onder groen. En dat wordt ook even wat rustiger. En dan de wind, ja, die komt uit het zuiden en het zuidwesten mee. Matig en vrij krachtig in het kust- en waardgebied. En dan blijft het bij. Maar letter vannacht toch ik wel het Rijnwetter. En meneer, we beginnen met Rijn. Daarna komen de stormbuien. We komen ze op zwieren en tegenzwieren windstitten. We komen ze op hagel, we komen ze op tonger. En dat zet de hele dag gewoon terug. En verder is een temperatuur tussen de zon en de 9 graden. En dan de wind. Storm uit het westen waai. Zo in het waardgebied. Of krijgt boppen de waden. Of op eiland. Ik dan wel eens uitgroeien kennen. En zwieren storm krijgt 9 en 10. En dat geldt vooral van de midden en in het eerste pad van de joentijd. En dan gaat het er om waai. En dan hebben we verderop de provincie x keer te verwachten terug die zwieren windstitten. In de joen, letter en in de nacht bekomt het wat, maar blijven de buien eerst nog. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Toen is er een bijkomdag, maar wat rustiger waren, maar zinnen, maar ik nog wel een paar buien. Op vrijdag komt de storm weer om, westenstorm, misschien wel zwierendstorm in het kustgebied, met buien, hagel, tonger en zwieren windstitten. En op sneeuw is het nog net heel droeg, wel wat zinnen, maar dan wordt het echt even wat rustiger. Een waarschuwing voor het verkeer, moet rekening houden met zwieren windstitten, miszicht en die stevige buien en natuurlijk het stormwaar. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.